De afgelopen dagen hebben we met heel stabiel weer te maken. De atmosfeer zit haast een beetje op slot, maar het voordeel daarvan is wel dat het heel fotogeniek weer is met mooie zonsopkomsten, zonsondergangen. Zoals we hier ook zien in de provincie Limburg. Een heel dun laagje mist boven de weilanden met die felgekleurde zon erbij. En in de middag waren er ook fraaie wolkenluchten te zien. Die stapelwolken van die typische Hollandse luchten die zo op een schilderij niet hadden misstaan. Ik noemde net al even dat de atmosfeer een beetje op slot zit. En dat hebben we te danken aan een hoge drukgebied ten westen van ons land. En die ligt daar al een tijdje en gaat de komende dagen eigenlijk ook niet of nauwelijks van positie veranderen. Zorgt dat wij met de noordelijke, noordoostelijke wind te maken hebben. En daardoor is vooral wel het noorden van ons land gevoelig voor wat wolkenvelden vanaf zee. Wat stratocumulus van die schapenwolkjes. En af en toe ook wel wat dikkere wolkenvelden. De meeste wisselvalligheid bevindt zich echt in het zuidoosten van Europa. Daar af en toe wel stevige regen en onweersbuien. En als we dan even naar komende dinsdag kijken, zien we nog steeds dat hoge drukgebied in de buurt van Groot-Brittannië liggen. Dus op die termijn weinig tot geen verandering. Vanavond rustig weer, mooie zonsondergang waarschijnlijk. Het noorden blijft wat gevoelig voor die wolkenvelden. Stapelwolken van overdag lossen op. We kunnen nog eventjes van de zon genieten. En dat bij temperaturen tussen 11 en 16 graden. En vannacht ook wel een flink temperatuurcontrast. Vooral in het binnenland onder een heldere hemel gaat het behoorlijk afkoelen. Onder die wat dikkere wolkenvelden is het iets minder koud. Morgenmiddag gaan we al geleidelijk weer richting die 20 graden in het zuiden en zuidoosten van het land. Daar 18, lokaal 19 graden. Maar eigenlijk houdt hetzelfde patroon een beetje stand vanaf de Noordzee. Wat wolkenvelden voor de noordelijke helft van het land en ook wat vriendelijke stapelwolken. En door dat relatief koude zeewater daar iets lagere temperaturen, zo'n 15 graden. En er staat een noordoostelijke wind. De dagen daarna hebben we heel erg mooi lenteweer voor de boeg. Ook tijdens het lange Pinksterweekend geen neerslag in de verwachting. Af en toe wat wolkenvelden. Temperatuur ligt daarbij gemiddeld genomen over het land rond 20 graden. En ook in de nieuwe week lijken er nog geen schokkende wijzigingen voor te komen. Dus een paar droge dagen met veel ruimte voor de zon.